Oké, we halen het klein en we gaan nu weer waarom. Hoeveel euro werd het? 6. 6 euro. Kan ik pinnen? Ja. Wat de baan is, dat de grootste dingen zitten. Oh, je had een guide los, jongens. Heksensoep liggen erdoor. Een hele goeie morgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ga al heel wat wasken opteerd. Ik hier bij Safia Kobbel dat ik 3 man opvouwen mocht. Yes, maar het is beslagen. Ik ga slag tot het huiswest. Ik ga er al alle mailtjes en regelszaken dienen. Ik zal nu Jara en zaken uitskwallen helpen. En dan gaan we naar Beppe Klaasje haar huis. Daar pas ik correct even op, want Beppe Klaasje moest even voort. Lois en Ildo ben er ook. Dus ik ga nou even leuk met de band wat betinken. Ik denk dat we sowieso even naar boeten gaan. Het is mooi waar, of tenminste het is droeg. Even bij de beestjes zien en even lekker boeten omstruinen. En ik neem je goed weer mee. Via het net te abonneren en te liken. Zullen we hartstikke leuk vinden. De bandjes ben weer uit squallen. Zaken is aan het voetbal in mijn vriendje. Tuurlijk wel aan het voetbal in mij de mooie gouden bal. Hartstikke leuk. En Teertske is hier, dus en ik hier een leuke activiteit bedacht. En dan is de opdracht als volgt. Ziek je leuke dingen uit de natuur, platte dingen. En plak dat dan op een vuil karton en doe dat in een fotolistje. Dan maak je het in eigen kunstwerk. Dus Jara en Teertske zullen op ziek naar kunstwerkstikjes die ze opplakken kunnen. Jara? Hi! Hi! Hey! Heel veel succes. Ik zal hem fotolistjes. Misschien is het handig dat je mee een shit. Daar is wel een bakje. Dan moet je erin doen. Tja. Succes met ziekje. Ik ben even wat dingetjes aan het ziekje. Lonkers. We besluiten dat we een beetje roze, beige en wit kleuren in ziekje. Oké, we halen het klein en we gaan nu weer waarom. Shit, dan heeft er 12 listen voor. Ja? En dan kan Jara en Teertske zien wat die al je helle haar. Die kan dat een mooi inmeidje hebben. Een meidje is hun eigen kunstwerk. Lees hier eens wat deel. Ik heb zo zien wat al je haar. Oh, wat leuk. En eens je daar meer echt keihard ontstekt. Oh nee. Oh, leuk met die kleuren, hè. Ja. En dan moet het ze hier opplakken. En dan moet er ook gewoon platdruk worden, hè? Een hele mooie. Heel mooi. Ja. Er wil nog wel meer van, maar... Nou, dan was helemaal nog in, want je maakt je elk in je, hè? Oh. Of we maakt je me eerst in je schilderij en aan ze nog in. Dat kan ik man. Elk je me eigen of eerst in je en dan nog in? Eerst in en dan nog. Oké, best. Ik heb het beste, denk ik, de lim op poster doen. Ja, en dan de ik denk net dat het heel goed blijft plakken. plakbloed. Nee. Nee, maar dan wie persen hem aan direct wel tussen Jaren, hè? Wat zeg je? Wie persen het aan direct wel tussen de blote Ja. wel zitten. Maar een beetje misschien de losse dingetjes. Nou, ik ben heel benieuwd. Meidje er maar wat moois van. Ja, Ik vind dit blijven wel mooi, maar dit is wel best grut. Dan kan ik wat dingen oren voor, hè? Een beetje scoren, misschien. Oh, ja. Of we beginnen. Wacht, we lezen eerst op hoe we het willen en dan laten we plakken. Doe deze kaartjes en hallo eens. Stel mijn bordje. Yes, een beetje. Is dat leuk? Ja, het zit hier al in. Een beetje... Hetzelfde kleur, een beeld precies. Maar dan is het een beetje Blauw, herfst. weer blauw. Maar we gaan het glazen misschien opdrukken en dan de list eromheen. Eerst de glazen er mooi op. Oh ja. Want als dan wist net hoe Dan het valt dan komt. waait het op de Het lukt net om het te scoren. Maar kan je scheren pakken? Dus is Ja. een beetje deeg. Een beetje heel deeg. Nou, dit aan al je deze zoet net. Ja. Ik ben heel blij met de hoeveelheid. We gaan zo aan zo. Ik mag de wetten binnen. Dat ze nooit zakken. Beter in het lesje. Even het lesje beter in, jongens. Oh, je maakt er weer een blomke van. Voor Ja. alle bledjes maakt je er weer een blomke. Hier zit al zo. Een beetje zo. Wat ga je al hier te keer, mevrouw? Wat ga je al hier te keer? Wat is dat? Wat hebben we hier? Oeh, lekker. Maak ik die wel keerpje? Oké. En wat ga je nog meer? Ja, het is voor je del even zo'n beetje. Oeh, een apel. Ja, die wil ik ook wel gaan. Oh, banaantje.
Ja. Het lijkt wel een fruitclipje, hé. Ja. Ja, een sinaasappel. Ja, die wil ik wel keerpje. Wat ga je nog meer, mevrouw Lois? Dit wie het? Net mee. Net meer. En hoe duurde dit? Hoeveel mag ik nou betalen? Ik ben even naar het scannen. Oh, maar ze een scanner gaan. Ja, maar dat... Zo, aan mijn zin dit erop lijn. Oh ja. Dat wil ik echt wel pakken. Is het net handig om hier dan liem onder te doen? Of ik denk, als Manu Reinders misschien dat het naar beneden zakt, of nee? Ja. Ik denk net dat het wordt plakken. Die liedjes wat, denk ik. Ja. En die orenblauwe wel de klemd zitten, denk ik. Ja, dat is. Maar die hele liedjes, denk je, als Moerijn zest, dan zak je die naar beneden, denk ik. Ja, zo, en dan een peer erop. Ja, mag ik dit scannen? Ja. Pliep. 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 Hoeveel euro werd het? 6. 6 euro. Kan ik pinnen? Ja. Even de pinpas pakken. Waar mag ik pinnen? Hier? Zo, pliep. Nou, alsjeblieft. Dankjewel. We hadden wetterskontjes zelf voor de liefste vrouw. Van Ildau en van Lois en van Famke. Mooie wetterskontjes. Was die anders van tante passen? Je weet je die ik passen. Maar zo zin. Wetterskontjes. Dus van Ildau, van Famke en van Lois had tante besteld. Dan kun je mooi boeten. Als je een boetenbordje met wetter, dan glied je net zo gauw uit in het zwemmen. Dat is passen wel. Het is echt nog alleen met tak. Ja, Ildau had eens passen. Maar we die lekker in passen, Lois? Nee. Nee. Oranje. Kom eens even op school, passen wij. Wat was ik ook wat Straks. Oh, er was eens snoepje op Pieter, dat snap ik. Nou, is dat. Ik wist nog hier. Dat is nog niet. Ja. Nou, kom eens maar die grille voert. Maar nou, soms zakken ik maar mij zakken ik. Maar. Tante, we hebben kleren. Oeh, ik kom zo binnen. Dan gaan we maar even naar verder meid. Ik zei, Lois is gewoon. Ja, ik kan haast wel niet grutter aan, hè? Ja. Misschien dat Famke, dan kan die nog kiezen tussen Liets en Grut. Ja. Doe maar eens wel maat grutter al even. Dit is wel hele leuke, hè? Ja. Pas ik wel bij de zwemfestjes. Rood zit oranje, ik vind mooi. Ja. Nou, Tante die bestelt een grutter voor die. Maar Famke heeft mij passen. Oké, dit is een wurden vrouwje? Ja. Zullen we het glas er eerst op lezen? Ja. Als je dit is dissen, hè? Ja. Deze, die was eigenlijk zo. Oké. Ja, ben je er klaar voor? Ik ben boos hier aan de kant smitten. Help me, hè? Het is spannend namelijk. Zo. Oh. Oh, wauw. Wat dacht ik? Dat het plat is. Nou, maar we hebben zien hoe we dit doen. Dan is het net de meest handige persoon van de wereld. Beter de rode kop inlezen, nou, denk ik. Als we hem nou al hier een kantje pakken. Ja, ik ben eigenlijk wel 100. Doe het bij oren alles. Ja, de hand erop. Hast die een hand op onderkant? Ja? Ja. Draai hem om, ja? Als het de baan vinden is, dat de grootste dingen zitten. Oeh, ja. Ah, zie je die achterkant? Oh, dus ik hier blijf erin. Oké, dan maakt het shit is er nog. En dan is hij helemaal los. Dit moest van mij onderdrukken, zo. Ja. Een beetje scheef en dan eronder. Nou, ben je maar goed dat ik nog 2 listjes zie, jongens. 2 van die mooie grutten. Nou, draai hem maar om. Tudu. En zo. Ah. Ah, cool. Wauw. Nou, ik zes slagen, toch? Ja. Hou eens even deze, hou eens fijn. Cool. Ja. Ah, zie je nou weer? Oh, wauwies. Tja, zet hem maar mooi daar in de morgen. Had er voort een mooi plakje. Tref Beb het even, hè? En dan was neem maar aan elk beide maar in je mijn hoer. Is dat een idee? Ja. Zet hem hier eens mooi. Ja, dit is zo. Ik kan de bandjes hem net pakken. Dan ga je eerst maar even mijn zaak en hiddebordje en dan kan je aan altijd nog hier, meidje. Ja. Het is nog zo lekker waar. Neem maar even een boetentje. Kom maar vrouw, geef ik een lekker boetentje. Zwemvestjes mooi hoor. Want 2 van die lietse pjutjes in de gaten houden. Ik wil echt in de boot. Oh, ben een bandje in de boot. Nou, ik heb wel bij de bootje. Oh ja, ik lees de lolly even in de huis. Diesel, lekker mij? Kom maar. Kom maar, Diesel. Maar ben je bij de bootje van de bandjes? Kijk.
Ben met het zelf. Handje, Lois. Hoppa. Ik ga de guides, zeg. Wat zijn ze, de guides? Kom maar, je bent er haast stil. Kom jong. Maar ik kan net heel die tillen hebben. Er is weer te zwier van. Vlaar. Zeg je stappen. Hallo eens. Ze zei Lenny. Lenny? Ja. Jara Lenny? Ja. Oh, ja, Lois. Eerst even een handje aan. Of Jara. Zitten. Ja, op een kont. Goed zo. Heel leuk zitten. Dit lijkt Varen, varen over de baren. Varen, varen over de zee. Joegee! Dank je. Varen, varen over de baren. Heel mooi, wacht je maar. Zit er een knie in de val? Mooi. Een piekelas hindert niks, die redt hem wel. De knietjes hebben hem zij wel last laten. Een piek in de val, of een knie in de val. Lauwe sugar zijn. Zit het knietje nog niet zo hardje? Want de knietjes naaien steeds uit. Mijn tante ze steeds weer vangen. Oh, je had een guide los, jongens. A few moments later. Jou is nog maar wat heer. Goed zo, meiden. Zo, lekker eten. Ja. Ja, alsjeblieft. Nou, saus op een knop. Ze van morgen al hoor. Ze treffen het maar mee. Hoppa. Oh, dat is leer. Want anders krijgt hij niks, hè? Nee. Oh nee. Oeh. Dat is weer gevaarlijk, zeg je dat? Oh ja, zie je een piekje los, ja. Nou, die vleent er aan weer in, joh. Die redt hem wel. Deze vleugels heb ik dan nog nooit knippen. Nee, dus ik kan er wel heen vliegen. Tja, tante had nog een knietje weer vangen. Zullen we die weer mooi los letten? Kan die weer mooi in jas? Zullen we bij de grote knie letten? Zullen we bij de grote knie letten? Dat is wel een mooi plakje, hè? Hé, hier komt een kameraad hoor. Ja, go. Mastertje. Hey, dat weer mooi regelen. Niet alleen in de tent of vooral hier. Zo. Hey. Zie maar, die hebben eens even wat Jerry zit. Oh, oh. Leeg. Ik denk dat Paken ze op hel had. Zit tante Sjen dat er nog een paar binnen zitten? Ja. Ja, er is hier. Een eiken. Tja, lees maar heel voorzichtig in het mandje. Heel voorzichtig, maar dat kan ik brekken. Lees hem maar in het mandje. Zo, super meid. Nou, ik heb het wel. Nee, je bent er net. Dat is maar één. Ja, heel voorzichtig, heel voorzichtig. Oh, heel mooi, hè. Eiken, heel voorzichtig. Lees maar heel voorzichtig del. Net smieten graag. Nee, heel voorzichtig del lezen. Kist dat wel? Ja, dat gaat mooi. Ja, nou, dan hang je hem weer op. Kunnen we eiken sparren. Er ziet hem wel saai zien. Hey. Ik denk dat Paken zaken die pakt had. De jeugd is druk, want voetbal in zaken had iedereen er weer vaker in. Je weet het altijd weer valk wat te krijgen. Hè? Wij gaan lekker naar binnen. Ik en de minis. Even wat drinken. Oh, kom jong. Hele klus met 12 van die minis. Kom jong, doe wat zwemvest uit. Jas uit. Kom maar. De waters zijn al even aan huis. Ik zal de jeugd ook even voorbereiden dat het watje haast gebeurd is. En dan ben je weer rond voetbal natuurlijk. Oei. Oh, oh. Oh, sure. Krijgt van het gatje, zaken. Krijgt op het hier. Ja, laat me zo zien, want je hem hier in de boord hebben. Wat betocht, toch? Piraatje, je had een keuken maken. Kijk je nog op steen, had het niet. Nou, dat was kraken, kan ik wel terug. Oh, zo. Maar, zie. Zo. En dat zaken dan bijvoorbeeld ik nog op. Ja. Dan pak ik zo'n bladje. Wat leuk. Je bent hier echt, en dan ben ik droog. Want het rijden krijgt, ik denk je hem weer weet, maar je ziet niet droog, zie ik wel. Ja. Wat leuk, Jara. Heksensoep liggen er door. Ja. Ach, wat leuk, joh. Zaken. Jara had eten klaar. Wat leuk, Jara. Ja, nou maar hoor ik er wat meer pannen en pannen bij. Hè. En wil je niks
slipkimmers maken, zeg maar. We hebben een wiel en toen Ja. begon het terrein, dus toen hadden we het wat ons maken hier weer dan. Maar morgen even wat van die kessers en kleden met hem, van die tuinkessers of dat is zo. wel leuk. Tante had Maar al jij alle leest tuinkessers heen. Die maken wel vies ja, worden. ik hoorde. Ja, dan kan die hier wel Ik lezen. lees heel protestant, dus ik kan bijna niet zitten of zo. Nee, maar als die er ook in de lijst hoor. Ja. Ik heb wel van die oude tuinbankkessers. Yo, kunnen wij, Jara? Klasse, jongen. Ah, niks. Nou jongens, ik heb jullie bij mij om in een dij van chits. We hier toch nog een activiteit betocht. We hier niet betocht, maar we hier een hele mooi hoe neemt het al? Kunstwerk maken, hè? Ja. Ja, een kunstwerk van alles wat we in de natuur vinden, kon hier in de theatertuin. Ze had 2 maken, dus elke in mijn huis. Jara en de orenjeugd hadden hier dus nog een piratenboot helemaal van maken. Met een keukentje erin en bedden. Zaken er ook een balje. Al met al weer een superleuke dag. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. Zet luid en kom heen en zie je het net. Het heel leuk te downloaden en de foto te hebben. Dat is dus. En naar je chitsvlog. Hey hoi. Hoi!